Goedemorgen en welkom bij een nieuwe It's Only Weekend. Ja. Ja. We zijn net wakker en ik moet echt onwijs plassen. Dat wil ik even zeggen. Het is vandaag Koningsdag. En vandaag gaan we lekker Koningsdag vieren. En ik ga nu plassen, want ik ben echt heel nodig. Nou, daar zijn we dan omgekleed en wel. Ik weet niet of je het ziet, maar ik heb zelfs een oranje lijntje onder. Maar ja, als ik het alleen het oranje lijntje had, dan deed ik net alsof mijn oog ontstoken was. Ja, dat ding is van bloed en zo wat. Ja. Thanks. En we hebben allebei vlaggetjes op en dit een oranje. En mijn outfit is dus oranje en een grijze broek. En zwarte schoenen. Wat nou meer roze? What ik vind color, het best what oranje. Wat color is de t-shirt? Is het orange or? Jij kan gewoon niet goed zijn. Jij zei ook dat de jurk wit met goud was, zeker? Ja, in het begin wel. Laat je zien je outfit. Outfit of the day. Met like a slip. Alleen door mij ben je in het koningsthema. Ja, klopt. Nou, dan gaan we nu naar de rommelmarkt. Ik ben heel benieuwd wat we gaan aantreffen. En we zijn op de rommelmarkt! Vlogception! En er zijn echt heel veel kraampjes. Er zijn heel veel kleine dingen. Kijk dan. Zoveel troep! Ik heb al een paar dingen gekocht, maar laat ik wel zien als ik thuis ben. Ik ga nu een lumpia eten. En die is vegan als die vegetarisch is. Met chili saus. En ik zal jullie laten zien wat ik gekocht heb. Namelijk een platenspeler voor 15 euro. En ik heb een plaat gekocht van Grease. Grease Lightning. En ABBA. En ja, ik dacht misschien is het wel wat. En anders kan ik hem op Marktplaats verkopen. Want volgens mij zijn die dingen nu best wel gewild. En deze was 15 euro. En ik denk dat ik hem echt voor 50 euro kan verkopen. Dus ik weet niet, dat marketing gedoe kwam in mijn hoofd. Maar ik vind het zelf ook wel heel erg gaaf. En als hij het echt goed doet en zo, dan wil ik hem misschien wel gewoon houden. Want bij Urban Outfitters kun je ook platen kopen van Beyoncé en zo. Dus dat lijkt me echt best wel tof. Ik vind hem sowieso er heel gaaf uitzien. En nu is Jeffrey aan het kijken hoe die werkt op YouTube. Ja, dat had hem alweer bijna gesloopt. Nee, ik heb hem niet gesloopt, maar ik ben gewoon ongeduldig. Ik druk dan op aan en uit en dan denk ik van, oh, dat is wel. Ik heb allemaal knopjes en dan pakt ze die naald en die gooit ze ergens op het random op de plaat neer. Can't help it. Oké, we gaan zo kijken hoe het werkt en dan laten we jullie wel wat zien. Helaas heeft hij een verkeerde aansluiting. Deze. Dus kan ik hem niet gebruiken. Tenzij ik een apart ding koop, maar ja, maar ik ga misschien nog wel een platenspeler kopen, want ik vind het nou toch wel heel interessant eigenlijk. En ik heb ondertussen bami. En dat gaan we nu lekker eten. Want Jeff en ik hebben allebei een beetje miskoop gedaan. Jeff heeft een lens gekocht die niet op zijn camera past. Nee, dus, maar een adapter moet ik hem verkopen en als die het zo doet. Ja. Nee. DJ Jeffrey en ik waren net hier in de bank. Op de bank. In de bank. Op slaap. Op slaap gevallen. Ik ben nog steeds net wakker, oké. We gaan nu oranje Koningsdag voedsel eten. En dan, nee, we gaan nu naar boven en dan gaan we een film kijken die ik al een tijdje wil zien. En het is een hele romantische, lieve film. Meidenfilm. Ja! Filmkijkings met de B. We hebben hem net op pauze gezet omdat we gaan eten. Maar we keken About Time. About Time. Vind je hem leuk? Ja, het is niet een hele erge meidenfilm. Gelukkig. Inderdaad. Bami! Dit is echt heel erg. Ik durf het bijna niet te laten zien. Ik ga het toch maar doen. Kijk. Dit is zeg maar nu mijn kamer. En het is echt heel erg. Ik denk dat het nog nooit zo erg is geweest. Ja, Jeffrey verstopt zich achter de kussens. Het is echt. Nou, het is echt nog nooit zo erg geweest. Ik ga nu mijn vlog editen. Ik ben kapot. Maar ja, vlog editor hoort erbij. Life of a YouTuber. Life of a YouTuber. Dus ik ga nu vlog editen. Morgen mijn kamer opruimen, want dat moet echt gebeuren. Goedemorgen, ik wacht nu weer op de lift. Oh, hij is er al. Wow, oké, tijd om de stage te gaan. Kijk, ik zie de konijntjes weer. Konijntjes! Konijntjes! Nou, ik heb even boodschapjes gedaan met Lieve. En ik heb gewoon weer een bouwpakket gehaald. Ik wilde iets anders halen voor mijn brood, maar ik kon echt niks verzinnen, behalve jam. En toen dacht ik, ja, dat is ook weer niet echt vullend. En avocado ook meegenomen, sinaasappels. En kijk, dit is vegan mayonaise.
En ik had Annabelle erover gehoord. Annabelle is het andere vegan meisje hier. En ik hoop echt dat deze hetzelfde smaakt als normale mayonaise een beetje. Maar deze is plantaardig. Fucking nice. Oké, mijn vlog staat weer online en jullie zijn echt super lief met jullie reacties. Er is alleen één ding. Ik krijg hier dan een reactie. Ik weet niet of je het kan lezen, maar of ik een roomtour wil doen. Roomtour heb ik al, maar dan wil ik erop reageren. En dat kan niet. Je kan alleen maar een duimpje doen en niet reageren. En dat vind ik zo irritant. Dat heb ik soms bij reacties en ik krijg vet goede vragen. En dan wil ik er wel op reageren, maar dan kan dat niet. En dat, ja, stel alsjeblieft gewoon in dat ik kan antwoorden, want ik vind het echt irritant dat ik... Ik wil er gewoon onder zetten, ik heb al een roomtour, maar dat kan niet. Dus ja, ik zal hieronder wel de link van de roomtour zetten. Mocht je het toch nog zien, Beauty With My and You, dan kun je hieronder in de beschrijving kijken voor de roomtour. En nu ga ik weer verder met werken. Nou, we gaan nu burritos eten. Ik ben er weer thuis met de Geofrie. Hoi. En dit is vegetarisch gehakt, of veganistisch gehakt zelfs. Nog erger. En ik heb er paprika, courgette en mais door. En Jeff lust geen paprika, dus die heeft gewoon gehakt. Moet je kijken wat er verschilt, het is veel lichter. Want Jeff is gehakt en hij heeft er nog ketchup bij gedaan. Ja, ik heb er ketchup bij gedaan. En vegan knoflooksaus. Dit is voor morgen. En dan eten we op deze, die zijn uit vegan. Yeah, met spinazie. Eet smakelijk! Eet smakelijk! Ja! Die eindresultaat! Jeffrey is aan het zingen, omdat ik ook steeds zing als hij vloekt. But I'm hiding what I'm feeling, but I'm tired of holding it inside my hand. Ik ga weten. Wow! Er is grond! Er is grond! Hier! En we gaan nu oefenen, want zaterdag gaan we optreden. Dus niet in deze vlog, maar in de volgende vlog kun je die zien. Dat wij dus gaan optreden en gaan zingen. En ik hoop dat iemand het dan wil filmen, maar dat weet ik nog niet. Ik hoop dat iemand het wil filmen. Maar we gaan nu dus oefenen. Dat moeten we natuurlijk wel goed doen. Dus we gaan nu liedjes oefenen. Ja. En gaan we niet filmen, want dat kunnen jullie dan zaterdag zien. Of nou, jullie zien het dan dinsdag. Een hele goede morgen en ik sta weer op de lift te wachten. Same stuff every day. En mijn outfit is dit grijs shirtje met een zwarte broek en van die neppe fans. Nou jongens, dit is mijn eerste chocomelk van op stage ooit. En hij zegt, dat is wel lekker. Ik dacht, laat ik dit memorale, laat ik dit gedenkwaardige moment even vastleggen. Nou, we zijn nu lekker op de markt met Quinten en Milou. En we hebben twee kruidenstokbroden besteld. En die zitten nu in de oven. En twee croissantjes. En die vier bij elkaar is gewoon 1 euro. Dat is echt, we noemen dit altijd de pauperbakker, omdat het zo goedkoop is. En toch voor alles is 1 euro. En dan vaak 4 stuks voor 1 euro. Nee, ik wil de hele anti-vegan middag. Ja. Ik ben een boefje. Ik heb een hele unboxing zien. Could not resist. Ja, doe maar. Could not resist. Ja, ja, ja. Lekker. Ik kon het niet laten. Nog even naar de Primark. Klaar met stage. En ik ga dingen passen. Nee, ik heb niks leuks kunnen vinden bij de Primark. En nu ga ik eten. Ik denk of spaghetti of pasta. In ieder geval met tomatensaus en zo. Maar ik weet nog niet welke van de twee. Nog even kijken. En het werd toch pasta. En het is dit. Lekker veel saus, I know. Maar er was nog over en ik dacht, ja, dan pleur ik het allemaal maar erop. Dus ik ga nu lekker eten. En denk ondertussen YouTube-films kijken. Want dat als ik in mijn eentje eet, dan voel ik me zo loner als ik alleen aan tafel zit. Dus dan wil ik wel films kijken of iets. Ja. Yeah. Oké, ik ga iets spannends doen. Ik ga het niet filmen. Maar ik ga skypen met een meisje. Ik heb dat meisje ontmoet via internet, via reismaatjes.nl. Ik wil heel graag op vakantie. Jeff die heeft helaas geen baantje, dus die kan niet met me mee op vakantie. En al mijn vriendinnen die zijn druk met vriendjes en die gaan natuurlijk met hun vriendje op vakantie. Dus ik had echt zoiets van ik wil alleen op vakantie, maar ook weer niet helemaal alleen, want dat vind ik toch een beetje eng. Dus ik heb online gekeken en nu heb ik dus iemand gevonden waarmee ik waarschijnlijk op vakantie ga. Ik ken haar dus niet en we gaan nu voor het eerst skypen, dus ik vind het best wel spannend. Ik hoop dat ze echt leuk is en dat we dan samen op vakantie kunnen. Maar ja, daar ga ik dus nu mee skypen en ben eigenlijk wel benieuwd.
met Elina. Nou, ik heb net geskypt met het meisje. Ze was echt super leuk. En ik heb echt zin in de vakantie nu. En nu ben ik met de Jeffrey aan het skypen. En Jeffrey probeert ook te vloggen, maar ik ben lekker eerder. Ha, vlogception. Nee, ik was eerder. Ik vlogception. Zei van, oh, zo niet waar. Zo gelogen. Dag Jeffrey. Dag. Yeah. Stomme jongen. Nou, ik ga nu mijn vlog editen. Dus dit is weer het einde van de It's Only Week Time. Ik ben nog steeds met Jeffrey aan het skypen. Zeg maar dag, doei. Liefde. Zeg maar dag, doei. Liefde. Doei. Bedankt voor het kijken. Doei.